Hi, ik ben Tom Lassing, bewoner van het buitengebied in Best. Hoe maak je de beste compost? Nou, ik ga je dat in deze korte video laten zien, maar het komt eigenlijk neer op een combinatie van gras, bladeren en kleine takjes. Hoe ga ik daar dan mee om? Dat laat ik je zo even zien. Nou, wat ik zelf met mijn gras en met mijn bladeren doe, is dat ze naar de kippen gaan. Die stap hoeft niet, maar het voordeel daarvan is dat het al een tijdje aan het verrotten gaat. Die kippen vroeten er doorheen, dus er komt veel zuurstof bij. En die kippen die schijten erin, dus je hebt ook nog eens een keertje dat er wat mest bij komt. Nou, en eigenlijk is het gewoon heel simpel. Ik heb kiphok en ik gooi het gewoon over het hek heen. En dan komt het eruit te zien zoals je dat hier ziet. Er zit een enorme stapel. En dat is dan van gisteren. En ja, uiteindelijk is het dan zo dat die enorme stapel, die komt neer zometeen, als ik dat een paar weken laat liggen, ongeveer een kwart van die hoeveelheid blijft dan over. En dat gaat dan uiteindelijk in de compostbak. Dat laat ik je zo zien. Nou goed, nou heb ik nogal wat compostbakken, maar het ziet er dan uiteindelijk zo uit. En dan ga ik even naar de andere compostbakken. En je kan hier gewoon een houten bak is voldoende, hè? En er zit dan eigenlijk niet eens echt een bodem in. En je kan ook deze plastic gebruiken. Ja, en dan zie je hier kleine takjes. Ja, deze zijn al uit een andere compostbak gekomen. En die ga ik dan nog een keertje laten gaan. Maar dit ziet er gewoon heerlijk uit. Het is vochtig, niet nat. En dat is allemaal heel keurig. En uiteindelijk, wat ik dan ga doen, en dat laat ik dan ook even zien. Wat ik dan vervolgens doe, is zeven. Ik gooi dat rijke mengsel, maar nog niet helemaal vergaan, gooi ik hierin. Ik zeef het. Het ruwe spul wat ik overhoud gaat terug. En dit is pure rijkdom. Dit is bijna helemaal vergaan en is fantastisch voor in de tuin, maar ook om potgrond mee te vullen. Als je het met name, en dat is wel een hele belangrijke, als je die aarde creëert van echt een mengsel rijk aan bladeren, ja, dan is het voor potgrond ideaal. Als het wat meer toch de combinatie is met takjes en gras, dan zou ik het meer in de tuin gebruiken. Maar puur bladeren, dat kan je dus ook apart houden. Dan is het voor potgrond fantastisch. Ik gebruik het gewoon altijd ook voor potgrond. Ik maak er geen verschil meer tussen. Maar het is gewoon fantastische aarde die dan uit je eigen tuin komt. Het is zonde om weg te gooien. En ik heb wat dat betreft nu, sinds we deze tuin hebben, sinds 2011, 2013 zijn we dan echt met de tuin begonnen. Maar ik heb dus nooit meer een groene container langs de weg gezet. Wat ik niet in een compostbak kwijt kan, kan ik in de bokashi kwijt. Dus ik heb letterlijk nooit meer een groene container langs de weg. Ja, ook dat is natuurlijk gewoon fantastisch. Die waarde die je eigenlijk hebt, want bladeren, takjes, keukenafval, het is een waarde. Ja, die komt dan terug in de tuin. Daar heb ik straks een betere oogst van. In die zin is het natuurlijk ook ideaal. Plus de afvalberg wordt minder groot. Ook dat is natuurlijk helemaal niet erg. Dus ik hoop dat je daarmee heb gemotiveerd of kan motiveren om zelf ook meer van de bladeren gebruik te maken en minder langs de weg te zetten. Dankjewel voor het kijken, tot de volgende keer. Houdoe!